Vele huisvrouwen koken niet zuinig, daar zij aardappelen en groenten met veel te veel water opzetten en met een grote vlam laten doorkoken. Al dat water moet aan de kook worden gebracht en dat kost veel gas. Daar stoom even heet is als kokend water, bereikt men met een bodempje water alles wat nodig is, mits het water zacht aan de kook wordt gehouden. Aardappelen kookt men met de inhoud van een glas water. Laat het gas branden totdat stoom uit de pan komt. Daarna vlam temperen tot er bijna geen stoom meer komt. Als de stoom geheel uitblijft, dan de vlam even hoog opdraaien tot er weer stoom komt en dan dadelijk weer klein maken totdat vrijwel geen stoom meer te zien is. Dit laatste kleine vlammetje is voldoende om de aardappelen gaar te koken. Natuurlijk moet het deksel goed gesloten blijven. Na 20 minuten ongeveer zijn de aardappelen gaar en zijn zij prachtig heel gebleven. Nu wordt het kleine beetje water afgegoten, waarbij weinig van de voedingswaarde verloren gaat. Eet smakelijk. Groenten worden op dezelfde wijze gekookt. Bladgroenten worden met het afdruipwater opgezet, zonder water toe te voegen. Zodra de inhoud kookt, wordt de vlam weer klein gedraaid. Voor stampot worden groenten en aardappelen samen gekookt. De aardappelen onder in de pan en de groenten erop. Ook hier slechts een bodempje water. Om zuinig met gas te zijn, eerst de pan opzetten, daarna het gas aansteken. De vlam mag niet buiten de panbodem spelen. Niet in gerechten roeren tijdens het koken. Niet nieuwsgierig zijn, pannen dicht laten. Geen ongeschikte pannen gebruiken, maar goede gaspannen. Pannen met recht omhooggaande wanden. En ten laatste, daar vele branders een slechte onzuinige vlam geven, houd uw branders goed schoon en gij zult zuinig koken. Als het avond wordt en na gedane dagtaak wordt manlief thuis verwacht, dan komt het wel eens voor dat hij maar zo, dus zonder het te laten weten, tot een oud schoolvriend heeft gezegd: ga met me mee en blijf dan bij me eten. Ze rammelen beide van den honger en vrouwlief met een breed gebaar maakt tegen eters geen bezwaar. Alleen het fornuis vertikt te branden. De radio om te watertanden spreekt over lamsbout, lekker gaar. Terwijl de vriend stil zit te wachten, gaat nu meneer uit alle krachten proberen warmte te verwekken. Hetgeen ontaart in hevig lekken. Daarna gaat weer de radio galmen en lustig staat dit schoons te walmen. Als het kacheltje al dus heeft gedaald, wordt er een borrel bij gehaald, maar verder kan het helaas niet komen. Had hij hem maar niet meegenomen? 4 maanden later zowat ontmoeten in dezelfde stad de beide vrienden weer elkander. En weer zegt de ene tot een ander: ga nu maar met me mee naar huis. Ik heb nu een heerlijk gasfornuis. Ik heb met de oude sleur gebroken. Nu kan mijn vrouw tenminste koken. En in de kamer staat zowaar een gashaard, steeds van 6 klaar. Het is uit met kachels die niet branden, en ook met roet en vuile handen. Warm water, steeds op temperatuur, wanneer je wilt, op ieder uur. Heel lekker heeft men toen gegeten, gezellig bij elkaar gezeten. Vergeten werd hoe het vroeger was. Dit alles dankte men aan het gas. Er was eens in vroeger tijden, toen men nog kookte boven een blokkenvuur en de verlichting nog zeer primitief was, een kindje dat haar moeder de vraag stelde: moeder, wat betekent dat? De moeder antwoordde: kind, je bent nog veel te klein, jou kan ik dat nog niet vertellen. Omstreeks 1825, toen men brongas begon te gebruiken, gebeurde het dat een kindje haar moeder weer de vraag stelde: moeder, wat betekent dat?
En weer antwoordde moeder, je bent nog veel te klein. Als in 1871 petroleum haar geurige vettige intocht doet, vraagt weer een kind, moeder, wat betekent dat? En weer is het antwoord, kind, je bent nog veel te klein, jou kan ik dat nog niet uitleggen. 1934. Veel is veranderd, maar nog altijd kookt moeder en heeft het kind hetzelfde boek. Weer vraagt het kind, moeder, wat betekent dat? De moderne moeder weet wat zij zeggen moet. Dit kind is niet te klein. Zij moet het weten. Het betekent, kookt op gas. En de vrouw die eenmaal op gas kookt, verwarmt haar huis natuurlijk ook met gas en heeft warm water van de gasfabriek. Omdat dit betekent gemak, zuinigheid, zindelijkheid. Het leven gaat jachtend voort. Er wordt gewerkt, gezwoegd, dag en nacht, voor datgene wat wij dagelijks nodig hebben. Maar wanneer eindelijk de lange zware dagtaak volbracht is, dan verlangen we naar een echt, gezellige en rustige sfeer in huis. En dan komt gas steeds van pas. Gas is voor de praktische moderne huisvrouw onmisbaar. Zij gebruikt gas voor de keuken. Gas voor de badkamer. En zelfs gas voor koeling. Gas is goedkoop en is het wonder van de moderne tijd. Eens een kijkje nemen in de toonkamers. Daar zult u zien de allernieuwste verbruiktoestellen. Voor ieder en allen is en blijft steeds de zon de goedkoopste warmtebron. Maar wanneer de gure en regenachtige dagen aanbreken en de zon schuilgaat achter donkere, grauwe wolken, dan zoeken we warmte. En hoe killer het wordt en de koude winter in het land komt, zoeken we warmte. Als het echt guur en buiten ondraaglijk wordt, dan kost warmte geld. Soms veel geld kost warmte. En dan is na de zon gas een goedkope warmtebron. Een door gas verwarmd interieur geeft reinheidssfeer en gezelligheid in huis. Ook koken, bakken en braden we tegenwoordig goedkoop met gas. Gas is voor een ieder een vlugge en gemakkelijke warmtebron. Gas is niet duur en geeft per kubieke meter ten minste 4000 warmte-eenheden. Gaat u eens kijken in onze toonkamers, daar ziet u onze nieuwste verbruiksartikelen. Waarop wachten al deze mensen?
Wij zullen het u verraden. Zij wachten op de vorst. Behoort u ook tot die mensen die op de vorst blijven wachten, alvorens u ertoe overgaat gasverwarming in uw huis te installeren? Of bent u bereid dit direct doen? Bezoekt dan zo spoedig mogelijk onze showroom aan den Hofweg, waar u alle modellen die u zou kunnen wensen, kunt bezichtigen. Huisvrouwen, u gaat toch met uw tijd mee? U kookt, bakt en breidt toch op gas? Gas is voor de praktische huisvrouw onmisbaar en niet duur door het vastrechtarief. Bezoek de toonkamers van het gasbedrijf. Groenmarkt 29. De nieuwste en beste verbruikstoestellen worden daar gedemonstreerd.